Dirk Buitenzorg is een draver die stond op een veiling, hier op de Unitrot-veiling. En er waren eigenlijk geen mensen voor te vinden die hem wilden kopen. Is er wat onder controle, Sjoukje? Nou, hij is wel een beetje onrustig, hè? Hij vindt het wel spannend. Hij weet dat er een glossy on zit te komen. Ja, sterrenlures krijgt hij. Je ziet dat ook buiten de normale drafpubliek, dat er een geweldige belangstelling komt voor dit paard. Het is ook een prachtig paard, braaf paard. En wat zou het geweldig zijn dat na het paard van Sinterklaas, wat vandaag in de belangstelling staat, dat deze de komende jaren de harten sneller laat kloppen van jong en oud. Sjoukje. Ja, dat hier. Sjoukje, wat doet het geweldig mee. En Dirk, wat doet het geweldig. Maar ik Jim beiden. Deze wordt zo het hem voorlezen. Al die mooie interviews. En alles zit erbij. Sjurgens, Dirk. Sjurgens. Dat ben je hem. Dat ben wij. Had het me net verzin, dan ben je hem dat. Ja, dat ben wij. Wat een mooie kleur, Nick, hè? Eigen blad. Een eigen blad. Een glossy nog wel. Klaas, wat is het toch een verhaal, hè? Het is ongelooflijk en dat het een running gag wordt en het gaat absoluut eindeloos gaat het terug. En in diepte en hoogtepunten beleven we het allemaal met Dirk Maai. En dit is nog maar het begin. Dit wordt dadelijk, ik denk, nee, de docu-soap en de glossy wordt het iets wat de wereld verovert. Dit wordt het symbool van het herstel van de economie.